Het is heel onzeker al, ja. We willen wel heel graag dat het terug gaat, maar de kans is gering. De uitlekte coronamaatregels zorgen voor een soort stress. Ook in de evenementenbranche. Sneurtioen stiert er een feestpland voor zo'n 1350 man in een feesttent bij Eerste Maar. De vrolijke strijders vieren haar 24-jarig bestaan, groter als eer. Maar of dat nou alle jaar wel teruggaan kan? We zijn hier al weken aan het voorbereiden en de laatste weken natuurlijk volledig intensief. Maar om nou te zeggen in één keer van wie kappen ermee, ja, dat is wel heel kwart op het bord. En is dat, want ja, financieel komt daar natuurlijk dan ook wel wat achter bij. Want is dat überhaupt houdbaar? Daar wil ik eigenlijk nog net denken. Nee, dat zet ik maar één bij mezelf, want dan denk ik dat ik nou tussen zit. Net alleen nog financieel is het een groot vraagteken. Ek facilitaire rompslomp die de uitlekte maatregels mij aan mij brengt, zorgt het voor een heel soort extra werk. Ik ben met alle partijen in overleg, met de tentenbouwer en met de leveranciers, om te zeggen van ja, stel je voor dat we een zitplaten creëren, maar de tent groter, we kunnen allemaal niet bij en het groter maken. We kunnen stroom brengen, laten ze vol willen. En ja, desnoods alle zitkanten op gedeelten van zitkanten uit de tenten wij, dat het echt een boetenloft evenement wordt. Dus ja, alles is mogelijk. Maar de vraag bloot, gaat het nou terug of net? Vrolijke strijder Omega zocht nog wel kansen. Nou, ik ga iedere keer de hoop, en die haak ik, dat we wel teruggaan. Ze kunnen volgens mij nooit zeggen op het laatste moment einde oefening. Er is zo volle tijd en centen al inspandeerd om dit van te krijgen. Vreet de joen, roen zo'n uren, wit Elsen niet meer.